Welkom bij de tweede aflevering van het Proevenementjournaal. En we beginnen met een nieuwkomer op het Proevenement, Gastrobar Dog 5 en Thiesse Wijnkopers. Nieuwe deelnemers, Gastrobar Dog 5 en Thiesse Wijnkopers. Vanwaar de stap naar het Proevenement? Nou, we zijn sinds 1 april heb Danielle en ik hebben Dog 5 van mijn ouders overgenomen. Dus ja, we zijn net begonnen en we willen bekendmaken dat Danielle en ik de nieuwe eigenaren zijn van Dog 5. En we dachten van Proevenement, waarom niet? Dus heel kort op de opening, dus we hadden een enorme uitdaging. En dat geldt neem ik aan voor jullie, alhoewel Thiesse natuurlijk wel een bekende naam is in Maastricht. Een bekende naam, een begrip in Maastricht, maar ontbrak ongeveer 10 jaar op het Proevenement. En toen kwam de vraag van via Dog 5 bij ons binnen, goh jongens, zullen we dat samen oppakken? En toen hebben we gezegd, ja, dat moeten we gewoon gaan doen. En dat gebeurt nu bij deze. Wat kunnen de mensen de komende dagen verwachten bij jullie? Wat bieden jullie ze aan? Een en al iets lekker te eten en gezelligheid met een lekker wijntje van Thiesse erbij. En kleine bite shared dishes van onze keuken uit. Nee, maar laat ik het zo zeggen. We hebben hele goede wijnen, maar ook voor iedereen toegankelijk en betaalbaar. Daar hebben we ook samen met de gerechten goed naar gekeken dat we een assortiment hebben wat voor iedereen goed toegankelijk is. Want daar gaat het Proevenement ook om. Andere jaren altijd één hoofddoel. Daar is dit jaar voor een andere opzet gekozen, toch? Ja, we hebben gekozen om het 40ste jubileumjaar, zeg maar, om te kiezen om meer mensen de mogelijkheid te geven om een aanvraag te doen voor een donatie uit de goede doelen. En dat wordt dan op een later moment wel bekendgemaakt welke goede doelen dat zijn? Uiteraard. We hebben 83 aanvragen, dus het zijn er nogal wat. En die zullen niet allemaal iets krijgen. Maar afhankelijk van inderdaad de omzet en de opbrengst, zullen we een aantal mensen misschien moeten teleurstellen. Maar we hopen heel veel mensen gelukkig kunnen maken met hun aanvraag. Elk evenement, jullie dus ook, is tegenwoordig met duurzaamheid bezig, de hele wereld ook. Hoe spelen jullie daar? Proberen jullie daarop in te spelen als Struiscomité / Proevenement? Ja. Nou ja, duurzaamheid zit hem bijvoorbeeld al in het feit dat wij eigenlijk geen lappen meer drukken. Dat kost ontzettend veel papier. Dat ging over tientallen duizenden lappen. Duurzaamheid staat natuurlijk ook voor de sociale omgeving in Maastricht. Voor de goede doelen die we nastreven. Mensen de mogelijkheid geven om ook te kunnen leven. Mensen de mogelijkheid geven om dingen te kunnen doen. Een klein buurthuis waar een koffiezetapparaat nodig is. Maar ook wat grotere doelen. Duurzaamheid in een breed begrip. Ja, heel breed begrip. Ja, het Proevenement is natuurlijk culinair genieten. Maar ook voor vegetariërs en veganisten wordt natuurlijk ook aangedacht. Nagenoeg elke stand heeft wel een vegetarisch gerecht. En we beginnen onze route langs de restaurants bij Bouchard of Vos. Wat serveren jullie onder andere als vegetarisch gerecht? We hebben 2 opties. Eentje is de burrata met balsamico, een beetje veldsla en de tomaten. En we hebben ook nog een kaaskroket, 3 kazen met mosterd. En dat zijn de vegetarische opties bij ons. Ik ben onderweg naar de volgende stop voor het volgende vegetarisch gerecht bij de Balibar. Ik ben nog aan het twijfelen tussen de gado gado of de vegetarische lumpia. Ga eens kijken. En wat heb ik uiteindelijk gekozen? Ik heb hier gado gado, een groenteschotel met cassave, zoete aardappel en een pindadressing. Dankjewel, dat gaat smaken. Yes, smakelijk. En voor de derde en laatste stop bij de vegetarische route stoppen we bij Aventure Manger. Zo, en wat krijgen wij geserveerd hier? Jullie krijgen lekkere wedges op chique wijze. En dat houdt in met een lekkere truffelmayonaise. Afgegarneerd met parmezaan en wat lenteuitjes. Dankjewel, dat gaat smaken. Dat denk ik zeker wel. Laat het smaken. Dank je. 40 jaar het Proevenement en 40 jaar zijn jullie met Neptunus al partner. Dat is toch een mooi huwelijk?
Jazeker. Wij zijn eigenlijk al 40 jaar verbonden aan het Proevenement. En we hebben het al 40 jaar gebouwd. Niet vanaf de eerste dag. De eerste dag zaten ze aan marktkramen. Maar de rest van het jaar konden ze niet zonder een tent. Daar zijn we ook gigantisch trots op. Hè? Want het Proevenement is een van onze oudste klanten. Hè? 40 jaar is natuurlijk niet niets. En daar zijn we echt heel blij mee en heel trots op. Ik neem aan, die samenwerking is ook in die zin gegroeid. Hè? Je begint kleinschalig als evenement. Jullie als bedrijf waren 40 jaar geleden natuurlijk nog in een andere proportie. En om dan samen te ontwikkelen is ook mooi om te zien. Ja, natuurlijk. Kijk, in 40 jaar kan je natuurlijk innoveren. Hè? Het is hier begonnen met een stukje zeil, met een stalen frame, een soort zeiltent. Toen kwam een spanboogtent met een zeil erop. En uiteindelijk staan hier aluminium structuren met verschillende hoogtes, met verschillende daken. Er liggen andere vloeren. En zo probeer je elk jaar wel een stapje met de organisatie een stapje te maken naar iets nieuws. En het houdt ons nu droog. Nou, uiteindelijk vind ik altijd als het regent, is iedereen dankbaar dat we tenten bouwen. Hè? Dan denken ze aan Neptunus. Ja. Dankjewel daarvoor. Graag gedaan. De vegetarische route zit erop, het heeft gesmaakt en dat is het einde ook meteen van deze tweede aflevering. Maar niet getreurd, morgen zijn we er weer met een verslag van dag nummer 3.